And examples and references that I will have today to teach your church, your people. Let it come from the Holy Spirit and make these people women of God. Amen. Everyone here today. In Jesus Christ's name. Amen. Let us sing. I welcome everyone here again for this main section of the women's program. Ik welkom iedereen in deze programma van vrouwenconferentie. I'm very delighted that you are here today. Ik ben enorm blij dat jullie allemaal hier zijn. And I know God has for us what we have to have today. En ik weet dat God iets voor ons heeft dat we nodig hebben vandaag. Those who are joining us, coming for the first time, we appreciate your presence, Pastor Elmi. Pastor Elmi. Appreciate your presence. Please give a round of applause. It's good to have you around, and some of the Het is fijn dat u aanwezig bent. Ook alle around. God bless you all for coming. Alle nieuwe mensen hier, welkom. The Lord is going to speak to us. De Heer zal tot ons spreken vandaag. Individueel, as mothers, als moeders, as wives, als vrouwen, sisters, als zusters. And by the grace of God, en bij de genade van God, we will learn a lot today. Heel veel dingen leren vandaag. Last month we had afgelopen maand a very nice teaching also. We hadden een fijne onderwijzing. How a woman could really bring up her family. Hoe een vrouw zijn familie kon opbrengen. In the sense of spiritual values. Dus geestelijke waarden. And we went very deep into that teaching. We zijn diep gaan in die onderwijzing. And I think we were still having them online, like Facebook. We hebben nog steeds op Facebook online. YouTube. Op YouTube. So we might still go there to see and learn. Dus je kan nog steeds op teruggaan en nog steeds blijven leren. Today, if you look at again, the topic is almost the same, but a little different. Als je naar de onderwijzing van vandaag kijkt, lijkt een beetje op elkaar. There are a lot that the woman of God needs to know. Er zijn heel veel dingen dat de vrouw van God moet kennen. There are a lot that a woman needs to learn. Dat een vrouw van God moet leren. Because we are the time when children
Families are almost disintegrated. Maar we zijn in een tijd dat families gescheiden van elkaar leven. Many families are going through a lot of stress. Heel veel families gaan door stress heen. And stress is not because of anything, but it has to do with some things that are not organized in the home. De stress heeft te maken met bepaalde dingen die goed georganiseerd zijn thuis. The devil fears every given family. De duivel die vreest elke gezin. Because family is very important to God. Gezin is ook belangrijk voor God. As much as it's important to Satan. En is ook belangrijk voor de duivel. When you deal with any family, Wanneer je afrekent met elk gezin, it will affect the church. heeft effect op de kerk. And when the church in the city and the town in the country is affected, Dus wanneer de kerk in de stad of in het dorp you can understand that the community, the citizen and the nation is in trouble. dan kun je begrijpen dat de bewoners, de natie, een probleem is. That's why I'm giving all my time for the past 5 years. Daarom heb ik al mijn tijd voor de afgelopen 5 jaar. More than even that, we've been having consistent training. Meer dan dat, we hebben echt constant training. It's only that we are not putting them online like we are doing now. Alleen we plaatsen toen niet online zoals nu. But we have the audios. Maar we hebben al die audio's. We have the outlines. We hebben al die outline. Because it's been, I think, even about 6-7 years actually. Ik denk 6 of 7 jaar ongeveer. So it's not a new thing because my focus is to make sure that a woman gets what she needs to get. Mijn focus is echt dat elke vrouw krijgt wat ze moet krijgen. Because of the importance of the position of the mother. Vanwege het belang in de positie van de moeder. So today again, we are going to look into that position. Want dan nogmaals gaan we kijken naar die positie. We are going to see the need of spiritual support. We kijken naar de noodzaak van de geestelijke ondersteuning. Of women in the family. Van vrouwen in het gezin. Spiritual support. Dus geestelijke ondersteuning. From a woman cannot be understated. Dus die kun je niet zomaar overslaan. It is very, very important. Het is heel erg belangrijk. Like, as usual, we usually have first and second section. We hebben eerste gedeelte en tweede gedeelte. We possibly might. The first section goes through to possibly 2 o'clock. Misschien hebben we de eerste gedeelte tot 2 uur. Yeah, we go for lunch. Dan hebben we lunch. Oh yes, I think that has to. Dit is beter. Yes. We go for lunch. Dan hebben we lunchpauze. And we come back again. En dan komen we nogmaals terug. Possibly about 3 o'clock. Misschien ongeveer 3 uur. Through to 4 o'clock. Tot 4 uur. Then we are done for the day. En dan zijn we klaar. Dus om 4 zijn we klaar. So we are going to start off now with the first section. We beginnen met het eerste gedeelte van vandaag. And we are going to deal with flip for me. Our example again is going to focus on Zipporah. You see, when we come to the women's program here, most of the times the examples that I pick, the Bible stories that I try to select, many of them revolve around women. Veel van hen mee te maken met vrouwen. To bring it back to you. Om terug te brengen naar nu. That if you see their shortcomings, als je ziet tekortkoming, as women, als vrouwen, you'll be able to learn. Daar kun je iets van leren. If you see what they do good, als je ziet wat ze goed doen, as women in the scripture, als een vrouw in het woord, then it's good for your example. Dan is het goed voor uw voorbeeld. So we and in the second section we are going to look at the example. Volgende voorbeeld. The example again. Nogmaals een voorbeeld. Of Miriam. Van Miriam. Many of us are very comfortable, very familiar with Miriam. Veel van ons zijn bekend met Miriam. More than Zipporah. Meer dan Zipporah. But I'm going to bring them a little home to you. Maar ik ga een beetje duidelijk voor u uitleggen. The examples I have here, het voorbeeld die ik hier heb, of these 2 women, van deze 2 vrouwen, are not good examples. Zijn geen goede voorbeelden. So I'm trying to project them. Dus ik probeer dat duidelijk aan u te laten zien. That with all the necessary information, met alle belangrijke informatie, all the teachings, met alle onderwijzing, all the references, dus met alle voorbeelden, that I'm going to highlight. Dat ik ga laten zien aan jullie. Will be able to teach us not to do exactly what they did. Dat kan ons onderwijzen om niet te doen wat zij hebben gedaan. So. And I have a couple of them. Ik heb heel veel van hun. But I'm not going to treat more than 2. Maar ik ga niet meer dan 2 onderwijzen vandaag. In subsequent teachings, I might bring them up again. Misschien andere onderwijs, dat breng ik dan nogmaals. So we are looking at these 2 examples. We kijken naar deze 2 voorbeelden. If you flip for me, you see that I have only 2 of them flip. Als je naar voren kijkt. Now you can see that this is the that is supposed to be the end. Dat is het einde. But we are not having the end all yet. We hebben nog geen einde nog. So let's go back again. Go back to that's okay. Laten we terug gaan. Exodus chapter 4. Gaan we kijken in het boek van Exodus hoofdstuk 4. We are going to read. We gaan lezen.
and have some ideas, and then Dat we wat idee kunnen krijgen. and let you see some other Bible texts. En laten we andere Bijbelteksten zien. In chapter 4, Hoofdstuk 4 van Exodus. let me read from verses 24. Ik zal lezen vanaf vers 24. And it came to pass by the way in the inn that the Lord met with him and sought to kill him. Then Zipporah took a sharp stone and cut off the foreskin of her son and cast it at his feet and said, Surely a bloody husband art thou to me. So he let him go. Then she said, A bloody husband thou art, because of the circumcision. En vers 24. Onderweg, toen Mozes en de zijnen ergens ondernachten, kwam de Heer op hem af en probeerde hem te doden. Zipporah pakt een scherpe steen, sneed de vooruit van haar zoon weg en raakte daarmee Mozes voeten aan. Terwijl ze zei, en bloedbruidegom ben jij voor mij. Ze noemde hem toen bloedbruidegom vanwege de besnijdenis. Toen liet de Heer hem met rust. I'm coming back to buttress, to stress much more. In fact, that is our teaching for this first section. Dat is ons onderwijs van het eerste gedeelte van vandaag. So I'm not going to dwell on that for now. Dus ik ga even niet op focussen voor nu. Let me read further. In Genesis 16, Laten we kijken Genesis hoofdstuk 16. let's see another example Laten we kijken naar een ander voorbeeld. of the impact of a woman Dus wat een impact van een vrouw in a family. in het gezin. By the way, let me refresh us. Some of us who came last women's program, Sommigen van ons die afgelopen vrouwconferentie hier waren. I spoke something very, very seriously about bringing up our kids. Ik heb iets serieus verteld over onze kinderen opbrengen. Who can share with us to refresh us? Wie kan met ons delen? One or two things that you got. 1 of 2 dingen dat u heeft geleerd. Anybody else can give out the Geef maar de microfoon. Ja, ik herinner dat de pastor ging over onze kinderen. Dat wij hebben die kinderen dus tot deze wereld gebracht. Maar dus wij moeten gewoon trainen, want elke dag ze kunnen of die weg van God nemen of die weg naar de hel. Zo, dus dat moeten wij als moeders, we moeten in ons gebed voor de kinderen bidden en ook denken over na dat ze niet naar de hel, ze niet het einde naar de hel. Zo is wat ik met mijn kinderen kan zitten en qua denken als man en vrouw moeten wij gewoon samen, als ja is, voor samen is ja, als nee is, dus elkaar samen ondersteunen als de ouders van de kinderen. En dan ook hun trainen om die weg van God te volgen. Thank you. Dank u wel. She just explained where her own side with the husband what to do regarding the upbringing of the kids. Ze heeft gezegd ook hoe je moet omgaan met je man, je moet op één lijn zijn. In the sense of making sure that they stay away from hell. Dat ze wegblijven van de hel. Because the consequence is that when they are not well brought up, Want de gevolg is wanneer ze niet zo goed zijn opgevoed, they will end in punishment, and there's no two ways about dan that. worden ze bestraft. God is not kidding God maakt geen grap about what we do here on earth. van wat we hier op aarde doen. I see somebody raising up his Ik zie who is there? Okay, give her the microphone. een microfoon. And I learned that you as a wife or as a mother, you should be a role model for your children. And also when the wife or the mother is happy in the home, then everybody's happy. But when she's sad, then everybody in the house feels the same as the mother. And also that when parents are deciding on something together, that the grandparents can't influence the children. Because when the grandparents do that, then it has a clash, because they think at the grandparents, oh, I can have fun, I can do everything, and then when they come home, they don't feel like staying home, but they want to go to their grandparents. Okay, Heel goed. that's good. I was saying, is that Grace or who was? Is het Gracie? Gracie, rather. Ja,
Ja, dat was eigenlijk precies hetzelfde wat ik wilde zeggen. Okay, all right. Does anyone here have any contribution so far? Iemand anders? All right, yes, sister. Yes, I learned that Pastor showed us that you need to balance, like on a court, you need to bring balance in the home. Yeah. And if you bring your children up in the way of the Lord and you let them sleep over at people who don't believe in God, who don't have the same standard and the same values as you do, you can destroy 5 years of upbringing in one night. So when you showed us, you told us, your children don't go out sleeping of sleepovers at people's houses that don't believe in God, people who don't have the same values as you do, because they will destroy what you have brought up in those years. So that is... Yes, that is important for us to understand. Like what she's trying to Dat is say. belangrijk voor ons om te begrijpen, zoals zij probeert te zeggen. I made a mention about balancing Ik heb gezegd om balans in balans brengen. because it is very relational in our lives. Het is zo belangrijk dat in ons leven. You have uncles, you have aunts, you have brothers, Je you have hebt ooms, je sisters. hebt tanten, je hebt zusters. You are not going to avoid them. Je vermijdt u niet. You are not going to stay away from them. Je blijft niet weg van hun. There has been a relationship. Er is een relatie tussen jullie. But if by the grace of God your family is brought up in the way of the Lord, Maar als je gezin is opgebracht op de manier van de Heer, with the fear of God, met de vrees van God, and you have developed them to trust God and to live en right, je wil ontwikkelen om God te vertrouwen, goed te leven, they are not influenced by the things they see out there. ze worden niet beïnvloed door de dingen wat ze daar buiten zien. They are not practicing all those crackheads and smoking and the junk things they do there. Ze nemen geen deel aan drugs gebruiken. And in this other family, In een ander gezin, it could be your sister's family, dat kan uw zussenfamilie it zijn, could be your brothers. of uw broersfamilie. You respect them, Je respecteert hun, whatsoever they believe, van wat ze ook geloven, whatsoever the way they want to bring up their hoe ze hun kids. kinderen willen opvoeden. But you need to guide your own children. Maar je moet je kinderen beschermen en behouden. You need to protect them from the things that you know will erode and destroy and crash them. Je moet hun beschermen van alles wat negatieve invloed op hun heeft. So even when you have that, so to say, reunion, Heb je die bijeenkomst. your children have been brought up in a way Je kinderen zijn opgevoed op een bepaalde manier. that you know by the grace of God, Dat je weet bij genade van God they are different. dat ze anders zijn. Let them not be clouded, let them not be overtaken by the example and the lifestyle of this other family. Laat die andere familie niet overheersen. Because bad examples are easily to obtain. Want slechte voorbeelden is makkelijk om te volgen. Because when you see that you make your children read the scripture, you make them pray before they go to sleep, you make them pray before they eat. Dus je hebt je kinderen getraind om te bidden voor het eten, voor het slapen. And children are very susceptible, they are very prone, they tilt towards something that will make them feel they are okay. Ja, This de is who I want to be. kinderen zijn zo kwetsbaar, ze kunnen makkelijk de weg volgen. When they go to that place, Als ze naar die plaats gaan, it could be overnight. misschien kunnen ook slapen. And there they see how free that family En zie is. die vrijheid in die gezin. They use the F word. Ze gebruiken F-woord. They do everything and they are so unruly. Ze zijn zo onbeschoft. They curse and they fight. Ze vloeken, ze vechten. And you say, well, En je zegt oké, we are all together. we zijn allemaal samen. They may come back home and fight you back. En dan komen ze all terug the naar huis. things you have been doing or you have been training them. En dan vechten tegen elke training dat je hebt gebracht in het Because leven. they feel, why are we not like them? Waarom zijn we niet zoals hun? They will see us as a mother that is too strict, Je ziet dat de moeder too hard, de moeder niet te hard is, too strict. te streng. And the purpose of all you are doing En al het doel van u, could crash. dus dat kan zo voorbij gaan. So in that case, we need balance. Dus dan moet die balans brengen. And I said something about those who are grandmothers. Ik heb gezegd over oma. Grandmothers are, we love them. We appreciate them all. Wij delen al die oma's. And a couple of us here are grandmothers. En vele van ons zijn oma's. So I made an example. If, for example, he has a child Ik heb een kind. with him and the wife, they want to bring up his children, their baby or their child, Samen met die vrouw willen we die kinderen opvoeden. the way the Lord wants them to bring them up. Zoals de Heer het wil dat we moeten doen. They have trained that child Ze hebben we hebben die kind getraind. that you don't poo when you know you want to poo, you go to toilet. Als je moet poepen, je moet naar de wc gaan. And there are some things they make sure the child doesn't have access to. Ze hebben bepaalde dingen dat die kind niet zomaar kan krijgen. But when he goes to Oma, Maar als hij naar oma gaat, because Oma is an Oma, omdat de oma en oma is, we now leave that child with iPad, dus de kind krijgt een iPad. which the parents never expose that child to. Maar de ouders hebben dat nooit gegeven aan dat kind. And they will, make that boy
to become so radical Dus ik heb kind was maar zo radicaal. in the sense of running around and throwing things away because Oma allows that. Dus die gaat overal rennen, want de oma heeft daar toegestaan. They cry for anything, Die huilen om alles. Oma gives it to them. Oma geeft alles aan hun. You will destroy what the parents are doing. Je vernietigt wat de ouders hebben gedaan. You have no right as an Oma, Je hebt geen recht als oma, a grandparent, dus oma, to dictate for your son and your daughter-in-law om te beslissen voor uw zoon en uw schoondochter how they are supposed to bring up their children. hoe ze hun kinderen moeten opvoeden. You need to respect how they want to do Je it. moet het respecteren hoe zij willen doen. You don't need to say, she's my granddaughter. Oh, dit is mijn kleinkind. You will destroy that child. Je vernietigt dat kind. That child now will be tilting towards the Dus grandmother. het kind is weer gehecht aan de oma. That is the thing that you will do in that family. Dus dat breng je in die familie. That the child will not feel at home. En de kinderen voelen zich niet thuis. Every little thing, when that child commits secret sin, Dus als een kleine he runs zoon to pleegt, the grandmother, knowing the grandmother will cover him up. die gaat zeg maar, naar oma. Oma zal hem beschermen. So it becomes a problem for the upbringing of that Dan child. wordt het een probleem voor het opvoeden thuis. Amen. Amen. Sorry, Pastor. What about if it's the other way around? How do you mean? In the sense that if the grandmother Yes. is a born again, Aha, okay, yes. Oké, nou als het andersom is. That is why I said, Dan heb ik gezegd, all she can have to do alles wat ze kan doen als oma, is to pray, is om te bidden. to change the son and the daughter-in-law. Om de zoon en de schoondochter te You veranderen. cannot influence that one. Je kan dat huis niet meer invloeden. He was, or he's still your son. Het is nog steeds uw zoon. He has his family now. Hij heeft zijn eigen gezin nou. And his family is his family. En zijn gezin is zijn The gezin. grandmother family is with the grandfather Het family. gezin van oma is met opa. If he didn't bring up his own children the way he should have brought them up, Als hij kinderen niet zo heeft opgevoed zoals ze moest. now the son now Nou die zoon, doesn't love God. die houdt niet van God. She has to respect that. Zij moet dat respecteren. All that she needs to do Het enige wat zij kan doen, is to make sure that she prays. is dat zij bidt. Because if she takes that child, Als zij dat kind neemt, indoctrinate that child, en dat kind zal met bepaalde dingen leren. according to she can still do it, but she's not going to do it so openly that I'm going to bring her up. Zij kan niet zo openlijk doen. Jij gaat opvoeden. That's going to cause problem. Dat gaat een probleem brengen. Both for the son and the daughter-in-law. Dus voor de zoon en de schoondochter. But let that child see example of the Oma. Laat dat kind het voorbeeld zien van oma. And each time the Oma wants to eat, Als, Oma prays. als oma wil eten, dan bidt ze. And Oma never uses F word. Oma gebruikt geen F-woord. Oma never brings down the son or the mother, the daughter-in-law, bringing them down before that child. Zij laten u niet, zij brengen u omlaag voor de zoon. Even when she knows they are not living well. Zo wanneer zij weet ze leven niet She goed. cannot say, your father doesn't believe in Jesus, that is wrong, you must make heaven, you must do that. That will cause confusion and that child will go back to see the parent differently. Dat kan een probleem brengen. Dus dat kind gaat terug naar huis en ziet de ouders heel anders. She cannot understand it. En dat kind kan dat niet But begrijpen. our example as Oma is very important. Maar onze voorbeeld als oma is zo belangrijk. The child comes to you, you pray, and the child will see how you Het pray. kind komt, u bidt voor dat kind. Amen? Amen. Alright, let's move on before we have a lot to handle today. Pastor, can Yes, I please. just ask something? Yes, give her a microphone. Geef hem een microfoon. I just want to ask, what about a parent, like a single mother, have been praying every time with the children, has been giving the word to them, and at a certain point that they feel themselves big, that they don't want to serve God again. What is the work of the mother? Is it only praying and leave them now? And because you don't want them to go to hell. And you have done it in the morning, early morning, we pray together. In the evening, we come together, we pray. You take them to church. Certain time comes, they don't want to go to church, some of them. And then you will be like, okay, what now? It's keep on praying, and but you don't see yet. Dus het voorbeeld is als alleenstaande moeder die kinderen heeft opgevoed. En voor die kinderen heeft gebeden. En dan zijn die kinderen groot geworden. Ze willen gewoon niet dienen. Dus wat is de rol van die moeder? Moet ze blijven bidden? Terwijl niks verandert? Of moet ze iets anders gaan doen? In een kort samengevat. You know, the Bible says bring up a child the way of the Lord. We hebben ze brengen een kind op de manier van de Heer. And when he grows,
En wanneer je groeit, he will follow that line. dus dan gaat hij die lijn volgen. We might look at it like I said. Zoals ik heb gezegd, The only child you can bring right now is the one that is still under your control. het enige kind dat je kan nu controleren is degene die onder uw controle The staat. formative period is very important. Dus in de eerste periode is zo belangrijk. If they have to grow, Als zij moeten groeien and they grow on the aspect of they don't want to serve God. en ze zijn zo gegroeid dat ze God niet willen dienen, Listen, we are not supposed to play the role of the Holy Spirit. dan kunnen we niet de rol van de Heilige Geest spelen. And God is not promising that everyone is going to be able to make it. En God belooft ook niet dat iedereen dat zal bereiken. But the bottom line is the foundation you have put in. Maar het fundament dat u heeft gelegd is zo belangrijk. You don't understand the things of God. U begrijpt het ding van God niet. You don't understand the power of foundational U trade. begrijpt de kracht van het fundament niet. They might go astray. Misschien kunnen ze weggaan. What you have put in them Wat u daar heeft geplaatst, will always follow them. dat blijft u elke keer volgen. There is a guilt. Er is een schuld daar. There is an alert Het is allegdheid daar. that will follow them. Dat u blijft volgen. It is quite different when they did not hear about God. Het is verschil wanneer ze niet over God hebben gehoord. Many of us made mistakes Velen van because ons hebben fout gemaakt. our parents were not born again. Onze ouders waren niet wedergeboren. When we grew up by the grace of God, we got to know God. Toen wij groeiden, toen hebben we God leren kennen. But by then we have made a lot of mistakes. Maar we hebben heel veel fouten gemaakt. We have young people, we Jong mensen, pregnanted their sons. we hebben meisjes zwanger gemaakt. Without getting married. Zonder dat we getrouwd We waren. tested how to smoke We crack. hebben geprobeerd hoe te roken. All those things. Dus al deze dingen. But the mother's upbringing, Maar die opvoeding van de moeder. don't underrate it. Dus die moet je niet zomaar aan de kant zetten. The mother of John Wesley, Die moeder van John Wesley. the husband was not around when she brought up those 6 children. Die man was niet aanwezig toen ze de Charles opvoedde. Wesley, John Wesley, and many of them. John Wesley en ieder van hun. She has not much. Ze zijn niet zoveel. She will line them up like that. Op 6 of them. 6 van hun op één lijn. Shower them. Hun douchen. Feed them. Hun voeden. Take care of them. Dus voor hun zorgen. Bring them up Hun brengen. with prayers, Met gebed. with laying of hands, Hand opleggen. and doing everything and showing them the Bible, the En ze scripture, laten het woord zien. only just by herself. Alleen bij haarzelf. Look at what happened later on. Wat gebeurde er dan later? At least 2 of these children 2 van deze 6 kinderen has influenced the world very positively. hebben invloed gehad op de wereld heel positief. That is one thing that is very important. Dat is één ding dat belangrijk is. When Jesus was still in ancient Palestine Dus toen Jezus oude Palestina was, as the son of David, Als de zoon van David. son of Joseph, als de zoon van Jozef, in the flesh now, okay? in het vlees nu, He had other brothers and sisters, had andere broers en zussen. but they never believed in him. Maar ze hebben nooit in hem In fact, geloofd. they cajoled him. Ze maakten geld met They hem. wanted him to go into the line of a problem. Ze wilden dat hij in een probleem They ging. said, why don't you go to Jerusalem? Waar ga je naar Jeruzalem? People need you there. Mensen hebben jou nodig. Jesus looked at them and said, your time is always with you. Jouw tijd is altijd met u. It's not my time. Het is niet mijn tijd. So they never believed in him. Ze hebben nooit in Jezus geloofd. You remember while he was teaching, En toen hij onderwees, Mary came Maria kwam with all his brethren and his brothers. met al die broers en zussen. And somebody told Jesus, En iemand vertelde Jezus, your parent and your brothers, they are there, they want to speak to je you. broers willen met jou spreken. He said, who is my brother? Hij zei, wie is mijn broer? Who is my mother? Wie is mijn moeder? Behold, Kijk, everyone that hears the word of God. ieder die het woord van God hoort. The same is my mother. Dezelfde is mijn moeder. The same is my brethren. Dezelfde is mijn broeder. What was that showing? Wat laat dat He zien? was not attached. They did not take him serious. Ze hebben hem niet serieus genomen. But when Jesus left, Want toen Jezus hier vliegt, who was the pillar of the church in Jerusalem? wie was de pilaar van Jeruzalem? James, Dat was Jacobus, his half-brother. zijn halfbroer. That's the James we read today. Dat is de Jacobus die we nu lezen. The next brother was Judah. De volgende broer was Judas. That's the Jude we read. Dat is de Juda die we nu lezen. Put what you need to do. Doe wat je moet doen. Leave the rest in the hand of God. Laat de rest in Gods handen. They will remember your voice one day, Op één dag zullen uw stem erin. and your prayer will alert them. En uw gebed zal naar licht maken. There's no way many of them. Listen, this thing we're talking about, Wat we nu praten hier, we just have to make sure that our life is consistent. is dat ons leven constant is. Your children will remember what and when they have problems. Jouw kinderen zullen herinneren wanneer ze een probleem hebben. They will know that I need to run to my mother now for Dan weet this. ik moet nou rennen voor mijn moeder voor deze Your probleem. face will come before them, Dus dan komen ze voor u. because now they are in a tighter corner. Dus dan zitten ze in een probleem. And if I know God, En als hij God kent, He will stress them. hij zal stress geven. He will block them. Hij blokkeert hem. He will. Oh, you don't understand God. Every door they want to open, Elke deur ze willen it open, bounces back to them. blijft sluiten.
gesloten. And he will take them back to the same mother. En hij brengt je terug naar dezelfde moeder. But I will tell you, Maar ik vertel je, because of your training, vanwege jouw training, because of your prayer, vanwege jouw gebed, he will keep them. hij zal je behouden. They may not even go to too much Hij crackhead. zegt als ze nog eens drugs They gebruiken, may not even have AIDS. met dat nog eens aids, They may not even go to met hospital. ze nog eens in het ziekenhuis, Because of your, vanwege uw gebed. even when they say, I don't believe in God, Als ze geloof you niet will be God, surprised. u zal verrassen. God will keep them for you. God zal behouden voor u. You do what you will do. Doe wat je moet doen. They will come back. Ze komen terug. Genesis 16, 1 to 6. Genesis 16 vers 1 tot 6. Jenny, can you read for us? Genesis 16, 1. Now Sarai, Abraham's wife, bare him no children, and she had a handmaid, an Egyptian whose name was Hagar. And Sarai said unto Abraham, Behold now, the Lord hath restrained me from bearing. I pray thee, go in unto my maid. It may be that I might obtain children by her. And Abraham hearkened to the voice of Sarai. And Sarah, Abraham's wife, took Hagar her maid, the Egyptian, after Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan, and gave her to her husband Abraham to be his wife. And he went in unto Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, her mistress was despised in her eyes. And Sarah said unto Abraham, My wrong be upon thee. I have given my maid into thy bosom. And when she saw that she had conceived, I was despised in her eyes. The Lord judge me and thee. But Abraham said unto Sarai, Behold, thy maid is in thy hand. Do to her as it pleaseth thee. And when Sarai dealt hardly with her, she fled from her face. I want you to pay attention because my teaching has started. Onderwijs is nu begonnen. Let me summarize what we just read. Nou, ik kort even uitleggen wat we net hebben gelezen. We just saw the danger of a woman that played a very terrible spiritual Wij zijn alleen maar het gevolg van de vrouw die iets gevaarlijk heeft gespeeld. Sister Mina, can you take care of this child? When you give her something. Geef dit kind iets. It is very, very important for us to pay attention about this. Het is belangrijk voor ons om aandacht te schenken over dit. Because most of the time, a woman is wired differently Een vrouw zit anders in elkaar than a man. dan een man. And that's why the enemy, the devil, tilts towards women. Daarom geeft de duivel vaak op een vrouw. I've said it a couple of times in this Ik place. heb het vaak gezegd hier. The power of a woman can never undermine the power of a Dus de woman. kracht van een vrouw is niet zo ondermijnen. Many families can be told towards heaven or towards hell. Velen zijn of ze gaan richting hemel of richting hel. And it's in the hand of the woman. Het is in de handen van de vrouw. The man is the head, De man is het hoofd. no doubt. Dus geen twijfel daarover. In the head you have senses. Dus je hebt zintuigen. From there you have almost all the senses. The nose, the mouth, Je hebt de neus, the de ear, mond, the test. de testen. But that head is useless Maar het is gewoon nutteloos. when you have neck pain. Als je nekpijn hebt. Have you realized when you have neck pain, Als je nekpijn hebt, your body becomes so inactivated. dus je lichaam is niet actief. Your body cannot function more. Je kan niet meer goed functioneren. You slept just for a few hours or you woke up, your neck, Je wordt wakker, je nek. the whole day, Heel je dag. you are useless. Je bent gewoon nutteloos. Your eye you can't turn. Je kan dus omdraaien. You can't bend Je down. kan dus buigen. Temporarily, you are useless. Dus je bent niks. Just only, if you have problem with your leg, you can still coordinate. Als je alleen met de benen kan gewoon doorgaan. But the neck is so Maar painful. de nek is zo pijnlijk. And who is that neck? En wie is die nek? The woman. Dat is de vrouw. And that woman controls that head, En die vrouw die controleert die hoofd. just like the neck. Zoals de nek de hoofd The controleert. head can't do anything Het hoofd kan niks doen. until the neck says, turn this way, Totdat de nek zegt, oké, draai die kant op. turn that way. Of andere kant. And that's what the power of a woman. Dat is de kracht die een vrouw heeft. A woman is very, very susceptible, is very open to temptation.
En volgens mij zo open zijn dan voor afleiding. to manipulation. Voor manipulatie. And manipulation En manipulatie is one of the tools and power is een van de kracht of Satan. van Satan. Is een van de eigenschappen van Satan. This whole story looks very okay. Dus het lijkt oké in dit verhaal. God has promised Abraham, God heeft Abraham beloofd, I'm going to give you a child. ik zal je een kind geven. And he says, Abraham, come forth, come out. Abraham, kom uit. Stars. Begin to count the stars. Begin die sterren maar te tellen. He tried it. Hij heeft geprobeerd. He said, God, I can't. It's difficult. Hij zei, God, dit is moeilijk, ik kan dat niet tellen. Exactly. God zei, precies. That's how numerous your children will be. Dus zoveel kinderen zullen je kinderen zijn. And he said, try and count the sand. Probeer die zand te tellen. You cannot handle that. Hij kon het niet handelen. God is saying they are going to be numerable. God zei, ze zullen dus echt ontelbaar You zijn. cannot count them. Je kan het niet tellen. And the Bible says Abraham believed De Bijbel zegt, Abraham geloofde God. The next year, Het volgende jaar, Sarah was not pregnant. Sarah was niet zwanger. Second year, Tweede jaar, fifth year, 15 jaar, 10th. 20 After jaar. that promise, Na die belofte, through to 25 years, tot 25 jaar, Sarah decided what she did. ze heeft beloofd om te doen wat ze heeft net gezegd. Let me show you what she said. Laten zien wat ze heeft gezegd. In verse 3. And Sarai, Abraham's wife, took Hagar, her maid, the Egyptian, after Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan, and gave her to the husband. Everybody say, gave her to the husband. Keer aan de hosman. That is what finished the whole story. Dus hij heeft al het verhaal zo beëindigd. That is the beginning Dat is het begin of the problem van het probleem in that family. in dat gezin. It looks very legitimate. Het is niet gewoon alsof het normaal uitziet. The same word used there. Hetzelfde woord die ze hebben gebruikt. Somebody read for me Genesis 3:16. Genesis 3 vers 16. Genesis 3:16. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow, and thy conception in sorrow. Thou shalt bring forth 3:6 actually. Vers 6. 3:6? Yeah. 3:6. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband. Everybody say gave also to the husband. Gave also unto her husband. What do we read in Wat hebben we gelezen? in Genesis In Genesis 16 verse 3? 16 vers 3. What did Sarah did? Wat heeft Sarai daar gedaan? Gave her to her husband. Gave her. Dus gaf aan de It's man. the same giving away. En ze zouden weggeven. She ate the fruit Ze at die vrucht. and she gave to the husband. Zij gaf aan de man. Till today, 6,000 years after, we are still Vandaag. suffering that gift. Dus we lijden nog steeds daarover. We are suffering the consequences of that testing and that gift. Dus And that is gift een away. gevolg van die fout die ze heeft gemaakt. That is exactly the same thing Dat is precies hetzelfde. that Sarai De did. Sarai, She took the Egyptian maid die nam de Egyptische slavin and gave it to the husband en die gaf aan de man. and said, go ahead. En zei, doe maar. We don't wait for God Wij anymore. wachten niet meer op God. I cannot handle it Je anymore. kan het niet meer handelen. You need a son, Je hebt een zoon nodig. but it can come from me. Maar dat kan niet van mij komen. That's very legitimate. Dus dat is heel gevaarlijk. It looks as if it's alright. Oh, het lijkt alsof het normaal It is. looks like you're a good woman. Het lijkt alsof je een goede moeder bent. They may clap hand for you. Wij kunnen voor u klappen. That you are understandable. Oh, dat je goed begrijpt. But little do you know Maar zonder dat je weet what consequence that can bring wat de gevolgen kunnen brengen in your marriage. in je huwelijk. Many marriages destroyed today Vele huwelijken zullen dat vernietigen. because what you think it doesn't matter. Vanwege wat je dagelijks weet, het maakt niet uit. And so irreparable. En als je er niet eens voor zorgt, You now try to give God all. oh, je probeert nou alles te geven aan God. Cry unto God. Je houdt tot God. Bring my spouse back. Breng mijn partner terug. It's like God heaven is not here. Alsof de hemel je nu hoort. But at the moment of this is how I am. Maar op het moment dat je zegt, zo ben ik. This is how I am wired. Zo zit ik in elkaar. Because you can control your emotion. Je kan je emoties niet controleren.
try to manipulate, Je probeert te manipuleren. you try to oversee Je probeert te overzien. your husband, Je partner. your family, Je gezin. and it blows back on you. En dan komt het terug op jou. The same Sarah Zelfs Sarai. is the one who's saying, now take this woman away from you. Dus neem deze vrouw weg van mij. Abraham said, that's your problem. Abraham zei, dat is jouw probleem. She's a maid. Zij is jouw dienstmeid. You handle that. Je weet dat. Now it's your problem. Dat is nou jouw probleem. Has that given you another mentality of how we are as men? Dus geef je een andere mentaliteit hoe wij als mannen So zijn. we carry problems. Dan wil je geen probleem dragen. And that's exactly what I see. Dat is wat ik zie bij mannen. Many marriages, Veel huwelijk. it is the man that leaves, Het is de man die het verlaat, vertrekt. dumps the woman, Dus die dumpt de vrouw. dumps the baby, Die dumpt de baby. and she will stand by that baby. En zij staat daar voor die baby. And the man will go away. En die man die gaat gewoon weg. But when I capture that woman En wanneer ik die vrouw kan pakken. with the teaching here, Met deze onderwijzingen. that woman will be free. Die vrouw die zal echt kracht zijn. That woman Die vrouw can be stronger. die kan sterk zijn. That woman Die vrouw can be encouraged. die kan bemoedigen. Nobody will encourage you in this world Niemand zal bemoedigen in deze kerk, in deze wereld. except the Bible. Behalve het woord van God. And you need somebody who will teach you Je hebt iemand nodig die je zal onderwijzen. how to understand what God is trying to say to Hoe you. je begrijpen wat God probeert te zeggen. That mistake cost us, Dus die fout die is voor mij. even till today. Zelfs tot vandaag. There are children coming from the loins of Dus Abraham. de kinderen met de lijn komt van Abraham. Ishmael became the Arab world. Dus Ismaël werd Arab, komt van de Arabische kant. Isaac became the Israel world. Isaac die werd Israëlieten. Right now I'm speaking to you. Nu dat ik nu met u praat. They are killing one another. Ze vermoorden elkaar nu. A decision that took only 5 minutes. De beslissing binnen 5 minuten. Take her. Neem haar. Look at what we're having today. Kijk wat nu gebeurt vandaag. Even when Ishmael was 13 years, Zelfs maar nu toen Ismaël 13 was. she was mocking Isaac. Dus hij maakte een grap over Isaac. The house is broken. En het huis was gebroken. Abraham had no peace. Abraham had geen vrede. Just because of a wrong move, Vanwege een verkeerde beweging. a wrong counsel En een verkeerde raadgeving. by the woman. Door een vrouw. Pray for me. We are going to be looking, like I said already, we are going to look into biblical examples. We gaan kijken naar Bijbelse voorbeelden. It is important to remark that many men of God struggle with their ministry. Now, I am coming back to you as a woman. Ik kom dan terug naar u als vrouw. Many of you here, your husbands are men of God. Velen van jullie, uw partner is een man van God. Or they are about to be men of God. Of ze worden een man van God. Or you, some of you are not yet married. Of sommigen van jullie zijn nog niet getrouwd. If I hear you, you want to marry a man of God. Als ik u hoor, dan wilt u een man van God trouwen. Thank God for you. You were brought up in the church. Dank u, u bent opgevoed in de kerk. So your desire is like, I want a man that will love God. Dus uw verlangen is, ik wil een man die van God houdt. I want a man that will fear God. Ik wil een man die God vreest. I want a man that will love me. Ik wil een man die van mij zal houden. So you are having a picture of a man of Dus God. een bepaald beeld van een man van God. And being a man of God is not easy. Een man van God zijn is niet makkelijk. Let me tell you, church. Laat me u vertellen, kerk. Many of you don't understand. Veel van u begrijpen niet. Sometimes what I go through, what my wife goes through. Waar ik doorheen ga, waar mijn vrouw doorheen gaat. Sometimes you could do everything Soms kan je alles doen to want to help people. om mensen te helpen. My time goes so, like I kept saying Zoals ik sometimes. vaak heb gezegd. If you are very close to me, Als je mij goed kent, you keep hearing noise. je hoort ook je geluiden. Because it is either people are sending me messages Of mensen sturen WhatsApp, or they are calling. of ze bellen. And I needed to answer those. Nobody will ever say, Pastor, I antwoorden. sent you an app. You never replied. Niemand It kan is- zeggen, pastor, ik heb een app gestuurd. it has never happened. Het is onmogelijk. Ik beantwoord altijd. Never. Nooit. And I will not take 2 days or 3 days to reply En ik you. neem geen 2 of 3 dagen om u te beantwoorden. It is my task. Het is mijn taak. That's why I became full-time for you. Daar ben ik echt vol tijd. I was speaking to a brother who came to visit me yesterday. Ik I sprak said, met een broeder die I is woke kwam. up and I was calling on God for all the children. I mean, the young ones. Ik heb God voor alle jeugd, jongeren. It was Dick in Austin. Het was Dick en Osten. I said, even this morning, I was Zelfs praying for deze morgen. I was praying for your daughter. Ik bad voor je dochter. Say, oh God, this one will not fall. God, deze zal niet vallen. This one will not fall. Deze zal niet vallen. Keep them Behoud hem in this world in deze wereld of stress.
met stress, temptation. de afleiding. When you tarry, Dus wanneer je aandacht draagt, and for people like that, en voor zulke mensen, and they turn around against you, en daarna zijn ze tegen jou. that's what you get in ministry. Dat is wat je meemaakt in bediening. It's not really, it's not something you see easily. They may clap hand for you as Ze kunnen hand voor jou klappen. when you go back home, Als je naar huis gaat, they will use you for their dining table. ze gebruiken ze dan voor de eettafel. All the bad examples, Al die slechte voorbeeld. that's one they will remember. Dus daar herinneren ze dan pas. The pastor today was speaking about. Want pastor die sprak over mij. All the time he has been counseling you and praying for you Al die tijd raadgeving and voor calling you iedereen. a good mother. You didn't remember that Maar one. dat kun je niet geen goede moeder. That is what ministry is all about. Dat is wat bediening omgaat. That the people will turn around against Dat you mensen tegen u zullen keren. and your wife will see you moody. En je vrouw ziet u daar zo They will see teleurgesteld. you tiring and crying and disappointed. Als je teleurgesteld, je houdt. Discouraged. Dus je bent ontmoedigd. It's not easy. Het is niet makkelijk. So don't jump up too much. I want a man of God. I Ga want niet a zo, man of oké, God. ik wil man van God, ik wil man van God. What? So much. Er is zoveel werk. Especially this side of this world. Vooral hier, deze kant hier. Where it's not easy to change people. Het is niet makkelijk om mensen te veranderen. This is who Zo ben ik. I'm like my mother. Ik ben zoals mijn moeder. And I don't take Ik nonsense. neem geen onzin. If a pastor talk to me, I Als don't pastor mind. mij praat, ik doe zo. And you see En je ziet het. that it becomes a problem. The pastor has to be careful what he Dus says. de pastor moet zijn teen lopen. That's true. So if you say you want to marry a man of God, Als je zegt ik trouw met man van God. listen to me. Luister. Not when the middle of the time my wife sees me. Niet altijd zit mijn vrouw mij. Sit down and we're talking. Maar dan we blijven praten. It's once opened up, I'm reading the Bible. Als ze open de deur, ik ben bijna aan het lezen. Oh, sorry. Zeg sorry. On Saturday, we don't even touch. I don't even On see Saturday- anywhere near from Je here. ziet niks hier. Ik zeg nakt er niet. Can you handle that? Kun je dat handelen? Can you handle it when she's surrounded with women and all of them lining up for counseling? Wanneer ik dan met al die vrouwen te maken heb, We are ready and not go up say this one. dan I snap je suspect dat this niet one. omhoog. It's not easy. Het is niet makkelijk. But I'm trying to prepare you Maar ik probeer het voor te bereiden. so that you will support that man. Zodat u die man zal ondersteunen. Your support in that man's ministry Je ondersteuning in die bediening is going to be your blessing. zou uw zegen worden. It's going to be your breakthrough. Zou uw doorbraak It's worden. going to be your joy. Zou uw blijdschap worden. It's going to be your foundation. Zou uw fundament It's worden. going to be your backbone. En zou uw steuning zijn. Oh, it's going to be what you will honor God for. Dus wat je God voor wilt eren. Because when you support that man to make it as a man of God, Als je de man ondersteunt om te bereiken als man van God. if he's traveling to Jamaica, Als hij naar Jamaica reist. you are not sending people to be investigating if he's Dus je stuurt geen mensen om hem te because bezoeken. you trust him, Maar je vertrouwt hem. because you support him. Want je ondersteunt die bediening. I will show you Ik zou laten what zien you need to do. wat je moet doen. It's not only for those who are married. Niet alleen voor degenen die getrouwd zijn. You need to stand in the gap for your Je family. moet daar staan voor je familie. Whether your husband is Of je man nou daar is. a man of God or not. Of man van God is of niet. When I capture you and you become a woman of God, Wanneer je als een vrouw van God kan worden. it will be very easy. Het zal makkelijk zijn. By the grace of Bij God, Gods genade. that you turn around Dat je your omkeert. home. In thuis. Heel het huis omkeert. We are going to pick some example. We zullen een bepaald voorbeeld nemen. Such lack of spiritual support from Bible texts. Dus geestelijke ondersteuning vanuit Bijbelteksten. What is my goal today? Wat zijn mijn doelen vandaag? My goal is to equip every woman to support spiritually her husband, Dus vrouwen te rusten om hun echtgenoten geestelijk te ondersteunen. her family. Dus het gezin. 2. Tweede. To encourage them to fulfill God's calling in their lives. Om hen te bemoedigen om de roepings Gods te vervullen in hun leven. 3. 3. To be a positive force to the spiritual change in the family. Om een positieve kracht te geven aan de geestelijke verandering in het gezin. Your family needs that change. Dus je familie heeft die verandering nodig. Whether you are a single mother now, Of je nou alleenstaande moeder bent. what I'm going to teach you Wat ik kan onderwijzen vandaag. will help you to gather your family back to En yourself. zou je helpen om je familie te kunnen behouden naar je toe. Flip for me. We are going to look into this example now step by step. Dus we gaan naar dit voorbeeld kijken, stap voor stap. Read for me. Lees voor mij. Chapter 4, verse 24. Exodus hoofdstuk 4, vers 24.
Exodus 4:24. And it came to pass by the way in the inn that the Lord met him and sought to kill him. Then Zipporah took a sharp stone and cut off the foreskin of her son and cast it at his feet and said, Surely a bloody husband art thou to me. So he let him go. Then she said, A bloody husband thou art because of the circumcision. Ja. Somebody read in Dutch. Iemand leest mij 24 in het Nederlands. Oké. 24. Onderweg, toen Mozes en de zijnen ergens overnachten, kwam de Heer op hem af en probeerde hem te doden. Zipporah pakte een scherpe steen, sneed de voorhuid van haar zoon weg en raakte daarmee Mozes voeten aan. Terwijl ze zei, en bloedbruidegom ben jij voor mij. Ze noemde hem toen bloedbruidegom, vanwege die besnijdenis. Toen liet de Heer hem met rust. Let me tell you the story. Laat me het verhaal vertellen. Then I'll tell you the consequences of what she did. Daarna pas ga je het gevolg zelf vertellen van wat ze heeft gedaan. When Moses was in Egypt, Toen Mozes in Egypte was, he was still as a prince. hij was nog steeds als prins. He was brought up Hij werd opgevoed by the daughter of Pharaoh. bij de dochter van Farao. So by his position, he was a prince. Dus bij zijn positie was hij een prins. So somehow he tried to run ahead of God. Hij probeerde ze maar voor God te lopen. God was going to use him, but he ran ahead of God. Dus God wilde hem gebruiken, maar hij ging voor So he God. started his ministry Hij begon zijn bediening. without God's timing. Dus niet volgens Gods tijd. In the sense that he came between Israelis Dus hij kwam tussen de Israëlieten. and gave them good counseling. Hij heeft een goed geld gegeven. But it backfired against him. Maar het was tegen hem. He fled Hij vluchtte. and he ran away. En hij rende weg. Eventually he went to a place where the Midianites were. Dus hij ging in plaats van Midianieten. And that was Jethro, En dat was Jethro. the family of Jethro. Dus de familie van Jethro. So he saw the daughters of Jethro. Hij zag de dochters van Jethro. Jethro, they have a kind of nomadic life. Dus ze hebben een goed leven. So if you look at it very well, it's like also they are children of Israel. Also, I mean, children of Abraham. ze lijken ook als kinderen van Abraham. I think coming from one of his concubines. Dus dan komt een van zijn bijvrouwen. I think I forgot the name of that woman, Zora or whatever. Ik ben de naam vergeten, Zora of zoiets. But one thing is that they were not brought up Maar ze werden niet opgevoed with the rights. met het recht. When I mean rights, I'm talking about tradition Dus ik bedoel traditie. of what Abraham's story. Van wat Abraham is begonnen. So, but he got, in a way, he got married to one of the daughters of Jethro. Hij was getrouwd met een van de dochters van Jethro. And that is the woman we are looking at today. Dat is de vrouw waar we vandaag kijken. Zipporah. And as time goes on, Dus als de tijd toen op een gegeven moment, they have 2 children now. ze kregen 2 kinderen. God met after about, that time around, Moses is almost 81 years. Dus die was ongeveer 81. God met him and said, Moses, God zei Mozes, I want to take you back to Egypt. ik wil terugbrengen naar Egypte. Those who are trying to kill you, they are not dead. Degene die je willen vermoorden zijn nu dood. And these are the things I want you to do. Dit is wat je moet doen, Mozes. You are going to play this part. Dus je moet deze deel spelen. Go back to Pharaoh. Ga terug naar Farao. Tell him that my people go. Laat mijn mensen gaan. First of all, go to the children of Israel. Maar ga eerst naar de kinderen van Israël. Tell them, Vertel you hen, have met with me. je hebt mij ontmoet. I know they will not take it hook, line, and Ik weet sinker. dat ze niet zomaar gaan geloven. But let me tell you what you are going to Maar do. laat me vertellen wat u gaat doen. You are going to perform miracle before them. Dus u gaat wonderen verrichten. What are you having there? Wat heb je daar? A stick. Als hij staat. God says, drop it. Laat het vallen. He laid it on the floor, on the ground. Hij liet het vallen. He turned it into a snake. Die veranderde in een slang. God says, pick it up again. God zei, pak het. Pick it by the tail. Pak het dan. Bij het punt. By the tail. Oh, bij staart. Ja. He picked it by the tail. Hij pakte bij de staart. It became the same stick again. En wij nog steeds dezelfde staf. He said, that's the miracle you will let them see. Dit is de wonder dat je gaat laten zien. And he told him also, put your hand in between Doe them. je handen daartussen. He put it there, he become leprous. En die werd zeg maar melaats. Bring it back again. Breng hem nog maar terug. He came, no. En dan werd hij normaal. And he said, if you go to them, Als je naar hem gaat, if they doubt, als ze twijfelen, take the water from the sea, in de water van het zee, pour it on the ground, laat hem gewoon vallen. it will turn red. Dan wordt het rood. All along, God is preparing his Dus ministry. God ging zijn bediening voorbereiden. This family is about to have another lifestyle. Dus die zal een andere levensstijl hebben.
Moses is not nomadic anymore. Mozes was niet meer normaal. Moses is not going to be taking care of animals and cattle anymore for Jethro. Die zijn niet meer voor de kudde en al die dieren zorgen voor Jethro. The wife is about to become the wife of a minister, a man of Dus God. die vrouw maar die zou een vrouw van God worden. But Zipporah was not ready. Maar Zipporah was niet klaar voor. I will show you by what we are going to see. Wat we gaan zien. And that became a problem. En dat werd een probleem. That was almost going to hinder the ministry. Die ging bijna in hindernis brengen in de bediening. Of Moses. Van Mozes. God did not give him, God felt. God voelde. Because the Bible says in Genesis, I think Genesis 17 or something, God told Abraham, God zei tegen Abraham. the soul that does not circumcise as a man Dus elke kind zeg maar, die besneden is als een man. should be cut off. Die moet weggehaald worden. Should be killed. Of die wordt vermoord. Cut off. When God says cut off, it means that you are gone. Dat betekent dat ben je gewoon weg. Moses knew that. Mozes wist dat. Being an Israeli, Als een Israëliet. he knew that they need to stop. So Hij wist, hij moest de besnijdenis doen. Hij was besneden. But I think the wife talked him into that is barbaric. Maar laat dat maar staan, dat is onzin. How can you do that to a child? Hoe kun je dat doen aan een kind? What kind of God will allow that to happen? Veel God staat dat toe, besnijdenis. It's so painful. Het is zo pijnlijk. No, it's not going to be among my children. Nee, dat gaat niet met mijn kinderen gebeuren. If I look into what happened, because the story there was gebeurd, very vague. It's not really deep. Het is niet echt diep eigenlijk. But you need the Spirit of God to give you insight. Je hebt de geest van God nodig om de inzicht te geven. Because by the reading, it looks like it was only one of the two boys. Het lijkt alsof het een van die kinderen was. If you read very well, you will see the names of the Als je goed leest, dan zie je de naam van die kinderen. Was not circumcised. Die waren niet besneden. It's possible it happened in the first son. Misschien bij de eerste zoon is dat gebeurd. And Zipporah got to see the pain. En Zipporah heeft die pijn gezien. That boy went through. Waar die jongen doorheen is gegaan. And possibly swore. En misschien, this one, deze zweerde, it's not going to go through that. Dat gaat niet gebeuren. So Moses did not get on with God. Dus Mozes was niet op één met God. Moses allowed the wife to influence him. Die heeft die vrouw toegestaan om hem te beïnvloeden. Moses allowed the wife to talk him out of age. Dus dat die vrouw hem over zou praten. But God was watching. Maar God bleef wachten. Pay attention. Schenk goede aandacht. Because some of you, want sommigen van jullie, sometimes it is about you. Soms gaat het om u. And when you make it about you, wanneer je maakt ook om u, it will become a problem in your marriage. Wordt een probleem in je huwelijk. Especially those of you who don't have what problem we are going through now, who are not yet married. Maar degenen die nog niet getrouwd zijn, die problemen hebben. I congratulate you. Ik feliciteer u. That you are trusting God for a man. Dat u God vertrouwt voor een man. But a time will come. Maar komt een tijd. Because possibly we are brought up in this place. Dus jullie zijn opgevoed hier. You went to school in this place. Je ging naar school hier in Nederland. And for you does not matter. Voor jou maakt niet uit. What the Bible says. Wat de Bijbel zegt. What the tradition of this your spouse says. Wat de traditie van uw partner zegt. I'm not talking about tradition that is not godly. Ik weet niet of de traditie die niet godelijk is. I'm not talking about tradition that will not glorify God. Of de traditie dat God niet zal prijzen. But you say, I am a white woman. Je zegt, ik ben een blanke vrouw. I am a black woman. Ik ben een zwarte vrouw. Or I am from Indonesia. Of ik kom uit Indonesië. I'm from the Caribbean. Of ik ben uit Antillen. I married an African man. Ik ben getrouwd met een Afrikaanse man. And you want to introduce what you feel. This is the way you were brought Je up. wil introduceren wat jij vindt. Oké, zo ben ik opgevoed. It will look very good. Het ziet misschien goed uit. You may clap for yourself because you think you are better. Je zou misschien voor jezelf klappen. Want You think that you understand better. Je zal denken, je begrijpt heel goed. One day it will flash back. Op een dag zal het er jou werken. And that man will divorce you. En die man zal van u scheiden. He will cry. En je zal huilen. You know, soms, when we get married, we think we have arrived. Als we trouwen, denken we dat we alles bereikt. You don't
value something until you lose it. Dus je waardeert iets niet tot je dat verliest. When you lose it. Wanneer je dat verliest. I'm not talking about a man who wants to destroy or kill you. Ik praat over een man die jou wil vermoorden of But if your problem was your domineering attitude, dus dominerende houding. if your trouble was that this is what I want, Dit is wat ik wil. and you know it, En jij weet van jezelf. that this is not even what God wants. This is about you. Dit wil God nog niet. Het gaat om jou. You will pour and throw away that which you have. Dus je gooit dat weg wat je hebt. Ga je alles kwijt. I can tell you right now, Ik ga je nu vertellen vandaag. there are many young women, Er zijn heel veel jong meisjes. lawyers, Dus advocaten, doctors, dokters. they are looking for a husband. Ze zoeken voor een partner. Many of them will pay $10,000 Sommigen betalen $10.000 to get registered online. om online te geregistreerd te worden. Matchmakers. Dus om mannen te kunnen krijgen. Zo. Exactly, man to grab. I'm telling you, Ik vertel je. beautiful. Mooi. But you Maar jij. may not be as beautiful as that woman. Dus je bent niet zo mooi zoals die vrouw. You are married. Maar je bent getrouwd. And every day, Maar elke dag. you want the roof of your marriage to collapse. Dus je wil dat jouw huwelijk alsof vernietigd wordt. Because of your sensitivity, Vanwege jouw gevoelens. because of your growth mouth, Vanwege jouw big mouth. because of your appetite for whatever you Dus want. van alles wat je verlangt, alles wat je wilt. And when that man goes, En als die man weggaat. because you might be saying, I don't want to marry anymore. Ik Go, kan niet meer trouwen, ik kan go. niet meer trouwen. Ga weg, ga weg. I can take care of my Ik children. ga mezelf zorgen voor mijn kinderen. Ah, Ja. you don't understand. Je begrijpt niet. The day that man will go, Die dag die man weggaat. when you eat alone at 6 o'clock, Wanneer je alleen eet tot 6 uur in de ochtend. you will know how it is painful. Dan weet je hoe pijnlijk het is. When you eat on the table without anybody talking with Je you, eet, niemand praat met jou. your appetite is gone. Dus je appetijt is zo weg. When you sleep alone, Wanneer je alleen slaapt. especially in the winter, Vooral in de winter. when it is in the summer, Wanneer het zomer is. you see those people like birds, Je ziet mensen. and they are holding and Ze houden elkaar vast. in the summer, In de zomertijd. and they say wonderland. En ze Start wondering. beginnen wandelen. And you are alone here like that, Ik ben alleen daar. going from Albertine to Ik ga naar de partij. Media Ik Market. heb een middenmarkt. Alone. Alleen. Listen, what am I saying? Wat probeer ik te zeggen? It's not easy Het is niet makkelijk. to be single. Om alleenstaande te zijn. As I'm training you now. Dan train ik u nou. Because maybe I've made that mistake and you're still single Want today. velen die fout gemaakt, want dat zijn nog steeds alleenstaande. I have seen women, not less than that, 10 of them come to me and say, 10 van u zijn Pastor, wel gekomen. if I was in your ministry, Als ik in de bediening was, pastor. when I married, I would never have Toen divorced ik my getrouwd was, ik zal niet scheiden vandaag. That's what they keep telling me. En dat blijft ze tegen mij vertellen. I mean, some of them are here. They're Velen already zijn saying ze like doen allemaal zo. yes. So you will be fortunate today. Dus vandaag ben je misschien gelukkig. I'm not bringing you here that you clap for me because some of the things I will teach you, you will say, I don't think I'll come next time. Okay. Wat ik u ga onderwijzen, we zeggen dat u zegt, volgende keer kom ik niet. But I have put it in you Maar ik heb aan u gegeven, so that you will know zodat u weet that you need to keep that which belongs to you. dat u moet behouden wat tot u behoort. She became the wife of Moses Zij werd de vrouw van Mozes. and they had 2 sons. En ze hadden 2 zonen. But somehow she failed to support Moses Maar op de een of andere manier in the God-given task. vallen ze Mozes te ondersteunen. We will take a look at the consequences. Dus we kijken naar de gevolgen van zulke fouten. Gevolgen. Aha. We are going to look at that consequence. We gaan kijken naar de gevolgen. 1. 1. Moses was confronted by God with his disobedience in not acting or failing to circumcise his son. Mozes werd met zijn ongehoorzaamheid geconfronteerd door God. Door niet te handelen of het nalaten zijn zoon te besnijden. What happened? Wat gebeurde? Moses was now ready Mozes was nu klaar to go back to Egypt. om terug te gaan naar Egypte.
to start the work. om het werk te beginnen. And he felt that everything is alright. En hij voelde ook alles oké. God did not remind me of anything, so everything is okay. God heeft niks herinnerd, dus alles oké. God has been training him on what to do and what to say. God heeft hem getraind wat hij moest doen, wat hij moest zeggen. But God knows that he knew what he needs to do. Maar God wist wat hij moest doen. Sometimes there are things you need to do Er zijn soms dingen dat je moet doen to have a breakthrough om een doorbraak te hebben in your career. in jouw carrière. There's a thing you need to do Er is dingen dat je moet doen to have a breakthrough om doorbraak te hebben in your in marriage, jouw huwelijk. in how the children, their situation. In de situatie van jouw kinderen. Because if you want to bring up your children Als je kinderen wilt opvoeden, and say, I want to do God's will, ik wil Gods wil doen, let me try now plan B. laat me plan B proberen. And the plan B is that I want to now bring back my children to God. Dus jouw plan B is oké, mijn kinderen terugbrengen naar God. And you are not putting things in order. En je plaatst dingen niet in orde. You still have that packet of Je hebt nog cigarettes. steeds een pakket van sigaretten. You still have those drugs. Je hebt nog steeds die drugs daar thuis. You still have those magical things. Al die magische dingen heb je nog steeds. There are a lot of things that were in that place Er zijn heel veel dingen daar is. that you did not take care of. Dat je niet voor hebt gezorgd. But you said, I want to change my family. Ik wil voor mijn familie veranderen, zeg je. Hold on. Doe even wat rustig aan. First of all, put things in order. Doe even alles in orde. You know those things that are not in Je order. weet dingen die niet in orde zijn. Try and work yourself first of all. Werk eens aan jezelf. Try to see where do I need to improve. Waar moet ik mezelf bewijzen? What am I supposed to change? Wat moet ik veranderen in mijn leven? So let the change first come to you. Laat die verandering eens bij jou komen. What is that change? Wat is die verandering? I need to watch how I talk. Ik moet kijken hoe ik praat. I need to watch my decision. Ik moet kijken naar mijn I beslissing. need to watch the things that never made me happy. De dingen die mij niet blij maken. And yet on to them. Maar toch heb ik nog steeds aan vast. Moses took the family. Mozes die nam zijn familie. It looks okay. Alles zag oké uit. He went back to Jethro. Hij ging terug naar Jethro. He said to Jethro, Hij zei tegen Jethro. God has sent me now. God heeft me nu gestuurd. I'm going now to do the ministry. Ik ga nou mijn bediening doen. I'm going now to say